Hey. Hoi. Jildo het vannacht een vallen kregen. Ja, hallo. Goed zo, hey. Goed zo. Hey, Gea. Hey, Sana. Hoi. Heeft er een broerke bij kregen, hey. Want dit is een band. En die van Jildo is ik een band. Jildo. Oh, braaf, ja. En dit is een mooie hengst. Maar we hebben nog geen officiële naam. Dat komt nog. Oh, braaf. Hey, kom eens. Hey, Sana.
Hey. Oh, nou met kan goed zijn. Dat is denk ik Yvonne. Ja, dit is Yvonne. Hi. En dan is dat denk ik Willem. Want dit is Jacobien. En ik heb spiekt. Maar dit is een Mary. En dat is Frida. Dus dan is dat Wimmy. En dan bloed. Hester Den Hoor. Die zit erachter. En dan is dit Willem. Want Willem heeft wel een piemeltje. Dus dit is Yvonne, Willem. Hallo. Hey. Niks aan de hand, Jacobin. Hallo. Ze is wel de hele tijd heel dicht bij Yvonne. Hey, Jacobien. Hallo. Hallo. Hey, Yvonne. Hester. Yvonne. Willem en Wimmy.
Willem en Wimmy. Ja, dan was ik graag kwibbeling, hè? Ja, auw. Nee. Zus diezelfde. Oh. Ze vindt de telefoon eng. Denk ik net, dat die van ons dat eng vinden. Hey, Ivana. Hey. Het is echt net eng, hè? Hey. Echt net eng. Hey. Hey, ja, hey. Hey Willem. Jacobin. Yvonne. Wimmy en Frida. En Hester. Nee. Net bieten. Nee. Net bieten. Dat doe je maar bij elkaar. Hey Willem.
Ginny. Geertje. Sjors. Korallen. Uniek. Sally. Wonder. En Rijntje. En Sally gaat wel eens een beetje boos naar korallen toe. En dan gebeurt dit. Ze is even goed skopt. Hieronder. Helaas ben dat merries onderling. Dat doet ze nog een keer bij elkaar. Dus ik hoop dat ze binnenkort echt vriendjes worden.